We gaan een groot veld maken, met een driehoek met zijde van 233 meter. En daar kunnen 1919 kunstenaars aan meewerken. En dat gaat in 101 dagen plaatsvinden, want iedere dag komen 19 kunstenaars. Van mei tot september in 2018 zullen er 11 dagen werken worden om het grote kunstwerk in Sleert. Nou, iedere dag komen 19 kunstenaars voorbij, die maken gewoon vrije schilderijen. De enige restrictie is dat ze geen zwarte schilderijen mogen maken, want het is de Color Field Performance. Het wordt een driehoek met zijde van 233 meter bij 233 meter. De bedoeling is, als je bij het kanon van Sloten staat, daar boven op het bolwerk, dan zie je over het veld heen met de schilderijen. En daar kun je de details niet meer zien. En al die schilderijen die gaan zich als kleurtjes verhouden. Dat vloeit allemaal in elkaar over. Er binnen heel wat kunstenaars nodig. Hakse is druk dwaande om ze warm te krijgen om mij te doen. Liek als hier op een kunstmerk in Greens. Kunstenaresse Petra Koenstra had er al op doen. Het lijkt me heel mooi om juist met een hele hoop mensen een heel groot landhard kunstwerk te maken. En het idee dat er zoveel mensen bijna 2000 aan mij werken. En dat zijn eigenlijk al je collega's, met al je schilders en uit het hele land en misschien wel uit het buitenland bij. En ik denk die gemeenschap, dat is natuurlijk het thema. Ik denk dat dat er juist heel goed in zit.